I can't give you time. I tried to give you the antidote. Zwijgen, starren, daden. Ben je bang? Heb je angst? Waarvan en waarom dan? Want ik hou zo van natuur. Ik wil graag een mens zijn, zei hij. En hij stierf. Er zijn zoveel odes aan vrouwen toegewijd en de meesten kunnen het prachtig en poëtisch beschrijven, maar doen dit niet om een positieve boodschap, maar slechts om benen te spreiden. Alles werd vergeten, alles was de tel kwijt. Je kan je beenhaar, je okselhaar en je schaamhaar weelderig laten groeien. Het is de inhoud van de fles. Die halsrijk en bij de hals grijp, bijna uit mijn handen laat vallen en over mij heen giet. Mijn puberstreken. Tussen de grassprieten lag een uitgesmeerde asperge. Op breuklijnen ontstaan vulkanen, heet waterbaden. Af en toe, een uitbarsting is niet te vermijden. De ene zijn dood is voor de engel des dood zijn brood. Ook de maan verwijdert zich elk jaar. 3,8 centimeter van de aarde. Met stoelen en poten draaien op rare ritmes. Als een stoel bij een bijzettafel wil ik aan je zitten. Gisteren zag ik je fietsen en dacht, ik wou dat ik je zadel was. Ik zei, zolang onze conversaties niet dieper gaan, zullen onze geslachtsdelen dat ook niet. Sherry is de flavor van de lollies die ik eet. Als ik er ben, schatje, dan hoef je niet van vlees te houden. Depressie, reflectie, beschermd, leger, even, niet alleen. Alleen. Laat me, samen. En een minuut of minder, maakt niet uit, wat ik schrijf is tijdloos. Maar alles wat Team Alphabet Soep schrijft is rijmloos. Ik voel me sprakeloos.